Er zijn ongeveer 1 miljoen protters die in de loft in het Butterfield prachtige ballet uitvoeren. Dus ze spreeuwen dansen, die ben ik helemaal gefascineerd. En ik probeer je op een minimalistische manier die abstracte vormen te vangen. En in dit beeld ziet het er een beetje uit alsof het een holle is. Een bijzonder beeld van protters die in een loft doen. Fotograaf Johannes Boskra van Hudegariep maakte het tijdens een blauw oeke bij hem in de buurt. Hij ging niet denken kind dat de foto de vrouw toe reizigen zoe en dat hij de internationale prijs mee winnen zoe. De protterdoeners hing het nou tussen topfotografen in het wichtigste fotomuseum in China. Ik ben door de ambassade gevraagd om aan een tentoonstelling deel te nemen, NL Imagined, waar het gaat om de diplomatieke relaties tussen Nederland en China, 50 jaar diplomatieke relaties. En er was een oorbeeld van Nederland laten zien en onder andere ook de natuur. En dat doe ik met mijn protters. Boskra zet de muziek onder de protterdoeners bij wijze van deerdemis. De vogels binnen de oude jaren namelijk in aantal haast half jaren. Boskra zijn werkstil volop en waar breed uitmetten in een broad verneemd fotografie-tijdschrift. De hoofdredacteur die Jedde me praten op een artist talk in Shanghai. En die wie vooral interesseert in de combinatie van muziek en beelden die ik daar verteld hier. Want dat ik een landscape zie, dan jij ik eigenlijk muziek bij in mijn holle en andersom. En dat probeer ik in mijn beelden eigenlijk te laten zien. En die hoofdredacteur had zich helemaal verdiepen in mijn werk en had echt laten zien in de tekst wat mij beweegt. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Meestal niet Boskra zijn foto's graag zien willen hoe net het vliegtuig in te stappen. Liedste edities hing je ek op grondplakken in Friesland. Intussen is Boskra ek al wedwaande met volgende projecten. Hij kende nog net de volle oesissen. Maar dat wij weer van hem jaren zullen is wis. Still open,